Heel veel mensen weten dit niet. In Nederland is geslachtsverandering toegestaan voor jonge kinderen. Dat gebeurt al vanaf 11 jaar. Dan krijgen ze decapeptiel toegediend. Injecties zijn dat, die puberteit remmen. Vanaf 15 jaar worden ze met cross-seksenhormonen chemisch onvruchtbaar gemaakt. En vanaf 16 jaar worden de borsten al operatief verwijderd. Dat ziet er dan zo uit. Het is afschuwelijk om te zien. Dit zijn kinderen die zijn in de war. Die zijn depressief, die voelen zich ongelukkig. En hen wordt aangepraat dat als zij zichzelf verminken, dat ze dan gelukkig zullen worden. Maar het betekent een leven lang lijden. En wij vinden dat dat niet toegestaan moet zijn voor jong volwassenen. In de puberteit twijfel je aan van alles. En als je dan onherstelbare geslachtsverandering ondergaat, dan kan je nooit meer terug. Dus daarom hebben wij een motie ingediend. De Kamer gaat er hoofdelijk over stemmen. Beschermen we de kinderen tegen dit soort verminking? Of blijft dit toegestaan in Nederland? Forum voor Democratie wil kinderen beschermen. En we gaan zien wat de rest van de Kamer daarvan vindt.